Is het zover? Het is zover. Welkom allemaal, ik ben Jan Bakker, ben bestuurder van Surfcoöperatie. En blij dat ik deze sessie mag begeleiden. Be prepared, het is in verschillende prikkelende sessies aan de orde geweest. Dus jij is ook een sessie geweest waar Karien een aantal dingen heeft verteld. Ik denk goed, het is een paneldiscussie. En jullie zitten hier, en gelukkig zie je ook nog een beetje, hè? Hier lekker centraal, maar er zijn ook heel veel mensen in het land, zeiden ze vroeger, de kijkers in het land, dus er zitten nog veel mensen achter ons die ook kunnen participeren, dus die kunnen allerlei interessante vragen stellen. En hopelijk zien we hier de fiets ook binnenstromen. Er schijnt een lichte vertraging te zijn, 30 seconden, dus je moet even zien hoe we dat synchroon houden. Goed, panelleden, hartelijk welkom. Denk goed, Karien, misschien wil jij nog iets zeggen voorafgaand? Ja, excuus dat mijn presentatie net in het water viel. Dat was, dat ging niet goed. Maar ik ben blij dat ik hier zit en ik ga straks mijn presentatie alsnog doen en laten opnemen, zodat die in ieder geval via livestream of in ieder geval op internet weer te bekijken is. Dus ik hoop dat het begin van de presentatie inspirerend genoeg was om de rest nog alsnog te zien. Ja, dat is wel duidelijk volgens mij, ja. Dankjewel. Karin heeft zich net ook voorgesteld, maar goed denk ik dat Erna en Marcel zich ook nog even kort voorstellen. Ja, wij willen natuurlijk allemaal die kikkerwakkige kust zien. Wij hadden het genoegen om daar gisteren al een soort vooruitblik op te hebben. Dus ik hoop dat we deze paneldiscussie desondanks gewoon leuk het gesprek met elkaar kunnen voeren. Mijn naam is Erna Kleinikink. Ik ben directeur van de dienst Studenten- en Onderwijszaken van de Vrije Universiteit. Marcel Laks, Hogeschool Utrecht, tot voor kort verantwoordelijk voor de onderwijslogistiek van de hele instelling. Sinds 1 januari ben ik adviseur van de directie huurdiensten op het gebied van change, implementatie, communicatie. Want dat is best wel een dingetje, zoals jullie weten. Ach, valt reuze mee, Marcel. Dan gaan we vanzelf, toch? De verandering. Maar misschien goed op basis van, jij noemde het net, Erna, je hebt al een preview gehad, zullen we zeggen, van het verhaal van Karien. Denk wel goed om even daar, het smart karakter wat ze daarin presenteert met zwermen. Hele mooie zwermen. Dus ik denk goed dat jij daar als eerste wellicht even op reageert, hoe jij dat ziet. Ja, wat ik daar de uitdaging in vond, als ik, maar Karien moet me maar aanvullen als ik je tekort doe. Maar wat ik leuk vond aan haar verhaal is dat het heel erg ging over, als we nou verder naar de toekomst kijken, wat willen dan studenten en wat is dan de behoefte van het werkveld, maar ook vooral van studenten. En daar zat heel erg in dingen op maat, flexibel, met elkaar samenwerken. Je had het over een onderwijsecosysteem zelfs, waarin de docenten, studenten, maar ook de ondersteunende systemen met elkaar samenwerkten. Heel erg die flexibiliteit zoeken en dat je zelf kiest voor wat je doet. Ik herkende dat aan de ene kant heel erg. Als je kijkt dan wat willen dan studenten, hoe ziet dat er dan later uit? Ik dacht van ja, dat kan ik me heel erg voorstellen. En ik herken ook uit mijn eigen instelling daar de roep van studenten. Wij willen uitgedaagd worden, ook het verhaal van vanochtend. We willen uitgedaagd worden en wij zoeken echt, zijn op zoek naar kennis en naar meedenken. Dat is de ene kant. De andere kant zei ik ook, van als ik naar mijn eigen instelling kijk en vooral de bachelorstudenten dan, speelt ook heel erg juist de andere kant. Als wij met studenten praten, is ook heel erg de vraag, wij willen structuur, wij willen op de campus komen, wij willen docenten zien, wij willen met elkaar studeren, we willen met elkaar leren en in werkgroepen dingen doen. Dus helemaal niet zo individualistisch. En ik denk zelf dat beide dingen waar zijn. En de vraag is natuurlijk, hoe combineer je dat dan vervolgens? Nou, dat lijkt mij leuk om daar met jullie over in gesprek te gaan. En wij met elkaar in gesprek te gaan daarover. Okay. Dank je. Marcel, je hebt ook al een beeld bij. Vermoed ik zo. Nou, nu kan ik zeggen dat ik het daar in grote lijnen mee eens ben. En dat is ook zeker zo. Maar ik ga toch nog eventjes iets anders daarvan zeggen. En dat is dat ik als oudere jongen al even meeloop in dit boeiende veld van toepassing van ICT in het primaire proces en trouwens ook in de ondersteuning. En sinds, wanneer was het, 94 of zo, voor het eerst in de Verenigde Staten was om te kijken hoe het daar ging. Daar waren ze toen echt al een stukje verder dan in Nederland tegenwoordig. Ligt dat niet meer verschillend. Maar wat ik me wel afvraag, en dat is ook een beetje aansluitend op de discussie en de keynote van Jan Rotmans. Hebben we nu inderdaad al voldoende massa om die change echt te maken? Want er wordt al zo vreselijk lang over gesproken. En de toepassingen van ICT in het primaire proces, ja, hoe nieuw is dat?
En elektronische leeromgevingen, die zijn er al decennia. Hoe goed worden ze gebruikt? Dus ik wil zeker niet hier de zuurpruim uithangen. Integendeel, dat zal ook wel blijken straks. Maar ik wil toch even denken van, het gaat steeds beter. Het gaat steeds sneller. Wat ik van groot belang is, wat is er voor docenten nodig? Wat moeten docenten kunnen en willen om deze verandering voor hun studenten ook mogelijk te maken? Want volgens mij is een belangrijke schakel in dit hele verhaal de docent. En we hebben het veel over de student en veel over systemen. Ik denk dat we te weinig hebben over onze belangrijkste productiemiddel, als ik dat nare woord mag gebruiken, namelijk de docent en de kwaliteit daarvan. Zo. Nou, harder wordt geklapt. Ja, even allemaal klappen misschien. Is er toevallig, geheel het zal niet, maar is er toevallig een docent in de zaal? Ja? Nee. Ook geen docent. Nee, ook wel niet iemand die zich online aanmeldt. Maar je hebt wel een gevoel. Ja, gelukkig. De microfoon. Ik weet eigenlijk niet. Ik heb niet echt wat te zeggen hoor. Oh, ja, nee, dat was natuurlijk leuk. Dat is niks een panel. Dus nou ja, misschien even van hoe je als docent ervaart al die veranderingen. Steeds verandering op verandering. Nou, ik wil juist verandering. Ik ben juist een van de aanstichters die graag die veranderingen door wil drukken. Maar ik ben ook teamleider daarentegen en ik heb 60 docenten onder me. En niet iedereen wil mee, nee. En we zitten in transitie naar een nieuw curriculum en iedereen ziet erbij hangen. Maar in hoeverre ze dat echt zien zitten, dat is nog maar de vraag. Nou ja, dat was voor mij ook de kikker die wakker gekust moest worden en die betovering die verbroken moet worden. Want dat zie ik ook, dat docenten heel ver van ICT afstaan en ICT soms ook heel ver van docenten. En tegelijkertijd denk ik, als je steeds meer digitaliseert, hè, ook in de metafoor bijvoorbeeld van de taxi die verdwijnt bij Uber en iedereen die kan een taxi leveren of een hotelbed bij Airbnb, zo denk ik dat iedereen talenten heeft die kan delen met anderen, waar anderen wat van kunnen leren. Dus in die zin denk ik ook wel dat het begrip docent heel erg verdwijnt en vervaagt. En dat onderzoeksondersteuning, dat je ook kan zien dat je ook een bijdrage levert juist aan het onderwijs zelf. Door een goede digitale leeromgeving te bouwen en te onderhouden. Die heel erg gericht is op wat de student wil leren en wat hij kan leren. Dus ik denk, ja, dat wij zijn de docent, denk ik dan. Ja, helemaal waar. En ik denk dat het een heel mooie aanvulling zou kunnen zijn. Dat we juist onderwijs heel mooi kunnen afmaken. Maar de breintjes in deze, in de docenten die al 20 jaar, 30 jaar voor de klas staan, zie je dat soms anders. En mijn inzicht is eigenlijk voor de komende tijd om het gewoon te doen met de mensen die het wel heel graag willen. En dan zie je dus wel een omkeer, dat mensen ook dingen uit gaan proberen. En ik denk dat daar ook een heel belangrijke kracht in zit. Dat altijd een paar mensen gewoon op moeten staan en het gewoon moeten gaan doen. Ja. Nou, vond ik het interessant bij de sessie van Erna vanochtend. Er kwam ook op een gegeven moment de aanpassing die jullie bij de VU hebben doorgevoerd. Ook het woord doen kwam ook ineens zo. En je zag ook, ik zat wel een beetje achter in de zaal, alle mensen ook helemaal kijken van ja, we gaan het ook echt doen. Dus kun je even vanuit jouw perspectief nog iets opmelden? Vanochtend heb ik het een en ander verteld over hoe wij procesmanagement invoeren voor de onderwijsondersteunende processen in feite. Dus niet zozeer wat de docent echt in de klas doet maar of in de groep doet, maar de ondersteuning daarvan. Wij zijn daar op een gegeven moment, we hadden wel theoretisch wel het een en ander bedacht, maar op een gegeven moment zijn we ook gewoon dingen gaan uitproberen en maar gaan doen. Want je kunt eindeloos blijven praten, maar tot je het helemaal perfect in je hoofd hebt en het dan nog eens gaan doen. Maar mijn ervaring is dat dat niet, nou op zijn minst niet enthousiasmerend is, want je komt gewoon niet zo ver. Voor docenten geldt in mijn beleving vaak hetzelfde, hè? Ook voor... Ik zit aan een universiteit. Ik vind zelf, wat ik van docenten zie, valt het met de ICT-vaardigheid reuze mee. Niet iedereen is heel vaardig, maar de meesten kunnen aardig uit de voeten. Zeker de jongere docenten. En wat wij wel de laatste jaren veel hebben gedaan, is trainingen van docenten. En wat we ook daar zien, is ondersteuning. Bijvoorbeeld heel dicht bij docenten organiseren, dat helpt ook heel erg. De meeste docenten vinden het wel leuk om met een groep een gesprek aan te gaan of een chat aan te gaan als ze er niet zelf bij zijn. Ja. Als ze niet weten hoe dat moet, kan het heel erg helpen om iemand in de faculteit die ze kennen ze een stukje op weg te helpen. En dan blijkt dat helemaal niet zo ingewikkeld te zijn en doen ze het de volgende keer zelf. Ja. Dat is ook in dat opzicht een heel goed model, is mijn ervaring. Ja. Dat is bij u, ja? Van Duo trouwens.
Maar wat in ieder geval bij mij losmaakt is dat als u zegt van ja, er is weerstand bij studenten, hè, of bij docenten voor die nieuwe digitalisering, dan denk ik wel eens van ja, waarom kunnen er niet meerdere mogelijkheden zijn? Eén heel erg 100% gedigitaliseerd en een andere omgeving 100% niet gedigitaliseerd of zo. Waardoor je hebt ook niet alleen een snelweg, je hebt kleine kruipdoorsluipdoorpaadjes, een strand. Dus laten we dan verschillende wegen in plaats van iedereen dwingen om op een digitale snelweg te zitten. Want er zijn nog heel veel paadjes. Dus dat is een pleidooi voor diversiteit. Terug naar pergament, voor diversiteit in de leeromgeving, zeg maar. Ja. Niet één leeromgeving, maar meerdere, divers. Ja. Ben ik het toch niet helemaal mee eens. Want ik denk wel dat zeker digitalisering is wel onze toekomst. Dat is ook wel onze studenten gewoon echt om vragen. En tuurlijk is er altijd wel diversiteit. En dat zal ook altijd blijven. Maar wij moeten veel meer gaan digitaliseren. Veel meer blended learning. Gewoon veel meer andere onderwijsvormen aangegeven dan dat we nu doen in veel gevallen. En ik ben ook van de Hans Hogeschool. En wij zijn er ook heel erg mee bezig, blended learning ook. En daarin zien we ook, wat ook al door mevrouw werd aangegeven, sommige docenten lopen heel erg achter en anderen heel erg voor. Dat is inderdaad prima. En daarin kunnen ze wel diversiteit krijgen. Dat je inderdaad de early adapters gewoon meekrijgt. En dat die dan op een gegeven moment krijgt wel weer zo'n vliegwiel. Waardoor ook wel steeds meer mensen daarin meegaan en het dan wel gewoon goed gebeurt. Dus. Goed. Ja. Hallo, Fred de Vries van de Fontys Hogeschool. Ik sluit me graag bij u aan in de zin dat de early adapters, die ken ik, die volg ik al een hele tijd. En ik zie nu dat de directe volgers, dat die ook actief beginnen te worden. Want dingen die de early adapters al niet meer interessant vinden, die worden nu gemeengoed, ook bij docenten. Ik denk dat het enige wat ik vaak zie is dat docenten altijd het idee hebben dat ze alles moeten kunnen. Dat ze het allemaal volledig moeten beheersen. Wat ik ze vaak voorhoud is dat juist digitalisering, als je dat goed doet, ruimte maakt voor de zaken waar een mens in directe interactie met studenten, ook zelfs online, goed in is. En alle andere dingen, die heb je georganiseerd op een slimme manier in een digitale leeromgeving. Of iets dergelijks. Dat pak me niet op het woord, maar die heb je nou van gedigitaliseerd. Ja, daar wil ik wel heel erg bij aansluiten. Want ik denk dat in het onderwijs geldt natuurlijk ook heel erg werkdruk. En digitalisering van repetitieve handelingen, zeg maar, is heel erg mogelijk. Ik denk flitscolleges voor bepaalde lesstof die iedereen moet bezitten. Dat is gewoon heel goed en laat dat de beste docent doen. En ik denk dat het er dan om gaat is de gedigitaliseerde content ook echt vindbaar maken en duurzaam toegankelijk maken en goed onderhouden. Vraag aan Marcel. Je zit daar zo tussen. Ja. Een aspect wat nog niet aan de orde is gekomen, dat is het aspect van toetsen en examineren. Ik denk dat met name toetsen en examineren, de ontwikkelingen daarin, het ook heel erg mogelijk kunnen maken om die diversiteit van routing en blended een vaart te geven. En toetsing en examinering is een enorm thema. Ik las vanmorgen in de krant dat voorzitter van de raad die zich bezighoudt met examens pleit voor twee momenten in het voortgezet onderwijs om eindexamens te doen. Dat gebeurt in het hoger onderwijs minder. In ieder geval in het wetenschappelijk onderwijs gebeurt het al wel meer. Maar in het hoger onderwijs over het algemeen nog beperkt. Als je toetsen op meerdere momenten en op meerdere manieren aanbiedt, dan kan de route daarvoor kan verschillend zijn. En dan kan je ook aansluiten bij de leerstijl van de student. En bij de een is dat blended, zeker. Maar de ander die leert van een fantastisch betoog. We zitten hier voor een stukje blended, hè, om het zo maar te zeggen. Maar Jan Rotmans en Carina en de andere spreker waren hier toch echt fysiek aanwezig. En die meerwaarde die is evident. Dus ik denk dat we de diversiteit aan leerstijlen zeker moeten koesteren. Maar dat kan als we toetsen en examineren goed gaan organiseren. Ik wil er eigenlijk wel even op reageren überhaupt. Want vaak wordt er inderdaad bij docenten neergelegd dat je allerlei dingen moet vernieuwen en zo. En wat ik dan inderdaad hoor krijg, ja, ik heb het al zo druk. En dan is voor mij de taak als teamleider om wel te zeggen van oké, dan krijg je gewoon tijd van mij om het dus te gaan doen.
En vaak loop je dan heel erg tegen de kaders van de hogeschool aan en van de opleiding. Ja, er is geen tijd, er is geen geld. Dus als je dat zou willen doen, dan moeten echt de kaders heel duidelijk zijn voor de organisatie. Van we willen dit allemaal en dit moeten we dan, de stappen moeten wel ondernomen worden. Want als je dat niet doet, dan gaat de docent het niet doen. Of in hun eigen tijd. Een early adapter doet het wel, maar iemand die zegt van 24 uur is genoeg, die gaat dat dus niet doen. Dus je moet wel zorgen dat je het echt faciliteert. Ja. Anders komen we niet in 2020 op iets heel moois uit, denk ik. Oh, sorry. Ja, sorry dat je... Ik wil nog wat vragen over het eindpunt van het toetsen, getuigschrift. Want Carine zei net al even, wie denkt er nog dat er straks diploma's worden uitgereikt? En anders moet het natuurlijk zijn nee, want iedereen doet zijn eigen, kiest zijn eigen opleiding eigenlijk. Maar hoe zie je dat precies? Want hoe kun je nou zonder diploma de arbeidsmarkt op? Nou ja, hoe ik dat had willen vertellen in mijn presentatie was, bij Uber zie je dat de klant de taxirit beoordeelt. En dat zie je eigenlijk bij Airbnb ook. Hè? Dus dat zie je op heel veel marktplaatsen ook. Dus je wordt beoordeeld door de klant. En ik zou me zo kunnen voorstellen als we een hele tijd verder zijn. Dat je het lesmateriaal of de kwaliteit ervan of de kwaliteit van de student ook op die manier beoordeelt. Dat je elkaar laat beoordelen. Je hebt bijvoorbeeld Udemy, hè, de Academy for You. Dat is een soort marktplaats waar docenten en studenten elkaar ontmoeten voor ofwel betaald onderwijs of gratis onderwijs. En dat is ook een heel mooi middel om daar een kwaliteitskenmerk aan te koppelen. Dus ik denk dat je beeld van... kijk, want je hebt al heel veel assessments of toetsen die je digitaal kan afnemen, waar je ook precies kan zien waar je staat en waar de toetsen ook ingewikkelder worden naarmate je meer vragen goed hebt. Dus ik denk daar echt anders over. Dat het diploma zoals we hem nu kennen, later gewoon een andere betekenis krijgt. Maar de koers moet wel zijn kwaliteit. In het onderwijs staat kwaliteit natuurlijk wel bovenaan. Ja. Misschien goed om dezelfde, want het is natuurlijk een heel interessante vraag. Ik denk wel goed om ook even Erna, daarin zit. Ik ben daar wat genuanceerder in, denk ik. Ik verwacht over het jaartal, dat vind ik lastig om in te schatten. Ik verwacht dat er behoefte blijft aan in ieder geval gecertificeerde, of dat nou diploma's van opleidingen zijn of van modules, of dat weet ik niet helemaal precies, of van jaren of zo, maar dat er vanuit de arbeidsmarkt, vanuit werkgevers, behoefte blijft aan certificaten ergens van waaruit zij kunnen afleiden. Dit is een kwaliteit die iemand anders, niet de student zelf, maar iemand anders heeft vastgesteld. En die ook met, in het geval van universiteiten heel veel met peers in eigen land of in het buitenland getoetst is. Want je weet dan ongeveer wat je kunt verwachten als je iemand in dienst neemt. De andere kant is, wat we nu ook al wel heel erg zien, als het gaat om toelating tot bijvoorbeeld masteropleidingen. Daar was heel erg de trend van je moest een bepaalde bacheloropleiding hebben gedaan en dan was je toelaatbaar tot de masteropleiding. Nou, dat is echt iets wat heel erg verandert. Daarvan wordt steeds meer met de knip tussen bachelor en master gezegd van, toon maar aan dat je bepaalde basiskennis, bepaalde basisvaardigheden hebt en dan mag je bij ons beginnen. Dus het is een dubbele ontwikkeling. Maar nogmaals, ik verwacht dat er behoefte blijft aan certificaten. En dat dat ook wel een richting is waar instellingen echt rekening mee moeten houden, omdat als de hogescholen en de universiteiten zich goed blijven ontwikkelen, zijn dat toch wel de instellingen die ook betrouwbare certificaten kunnen afleveren. Dus een deel, denk ik, van ons werk ook in de toekomst zal zijn die certificering doen. Zie je daar nog kapers op de kust? Ik kan me voorstellen dat commerciële partijen daar ook wel op in willen springen, die rol van certificering. Ik weet ook niet of op voorhand zoveel er tegen is dat commercieel is. Hè? Dus laten we zeggen, grotere spelers. Ongetwijfeld. Google zou het kunnen zijn, maar dat kan alleen. Je ziet in Nederland natuurlijk ook al buitenlandse instellingen verschijnen. Ja. Ik weet niet of daar nou zoveel tegen is, hè, want dat levert wel concurrentie op. Maar dat is niet altijd, hoeft niet altijd vervelend te zijn. Zolang het ook maar toetsbare certificaten zijn. Waar je weet wat je eraan hebt. Ja. Het heeft natuurlijk al impact op het onderwijssysteem zoals we nu kennen. Ja. Die rol ergens anders komt te liggen. Dus hoe kijk jij daar tegenaan, Marcel?
Ik denk dat een norm voor de kwaliteit van datgene wat je kunt als student altijd noodzakelijk zal blijven. In welke vorm dan ook. Dat kan trouwens best wel in een vorm die zich veel mondialer gaat afspelen en die veel meer ook weer zeg maar klantgericht wordt gewaardeerd. Van ja, je zegt wel dat het een fantastisch diploma is, maar ik heb niks aan deze studenten die van die opleiding afkomen. Als bedrijven dat op die manier gaan beoordelen, dan heb je een soort, ja, een soort kwaliteitsmeting vanuit een andere hoek. Heel bepalend hierin zal zijn hoeveel ruimte gaat de politiek hierin in geven. En zonder daar nu altijd de politiek de schuld van te geven. Want de Pavlov is vaak meer regels en meer kaders. En ik denk dat de grootste belemmering voor al deze ontwikkelingen, überhaupt het gepersonaliseerd leren, diezelfde kaders en regels zijn die door een stuk door de overheid worden ingevuld. Maar ook door een belangrijk deel gewoon door onszelf. Door onze eigen examencommissies, door onze eigen onderwijslogistieke afdelingen, onze noem maar op. Dat heb je zelf in de hand. Hè? Ja, kunnen we zelf doen. Nou, dit, wat ik eigenlijk hier hoor is, is een pleidooi voor het afrekenen op leeruitkomsten. En het niet te veel meer hebben over leerinhouden. Ja. Dus de studenten de ruimte te laten op allerlei manieren die leerinhouden te verwerven. En zeker voor, als je kijkt naar de flexibiliseringsgolf die bezig is. Dat je studenten hebt die allerlei dingen al kunnen en weten. Maar die dat alleen hoeven aan te tonen dat ze zover zijn. En dan de onderwijsinstelling dat diploma of dat certificaat afgeeft. En dat biedt juist extreem, als je dat goed doet, heel veel ruimte voor docenten om dingen te doen waar zij goed in zijn. En het andere aspect hier is dat je dat ook heel goed met het bedrijfsleven kunt doen. Dus eigenlijk zou ik docenten altijd willen uitnodigen om de zich ontwikkelende vakgebieden, om daar de relaties te versterken met het regionale of grotere bedrijfsleven. En die mensen ook als experts in te zetten. Want dat zijn ook tenslotte weer de bedrijven waar die studenten later gaan werken. Dus om daar een soort cyclisch proces te creëren. Van samenwerking, studenten die projecten doen, afstuderen, daar gaan werken enzovoort. Ik zie allemaal knikken. Ja. Ja, allemaal eens. Hier stemmen. Heel aantrekkelijk model. Ja, het is een heel aantrekkelijk model. Ja. Ja. Gebied van de. Ja. Ik wil niet de tegenpol zijn vandaag of zo hoor. Nee, ik zat even te denken aan Soet. Ik zei het net al tegen haar. Iedereen kent het wel. Die Netflix-serie over een jongen die dan niet is afgestudeerd en dan toch bij een heel gerenommeerd advocatenkantoor werkt. Nou, getalenteerd, maar geen diploma. En dat blijft dan helemaal aan het kleven en moeilijk gedoe en zo. En ik vroeg mij af van ja, wat daar gebeurt is, je hebt eigenlijk een gesloten wereldje waar een buitenstaander zonder die niet in kan. Hoe zie je dan die ontwikkeling en ook een beetje wat u zei van ja, individualisering versus die communities. Als je dus, ja, hoe verwerf je toegang tot een community als je niet zeg maar vanuit dezelfde, uit hetzelfde nest komt, zoiets. Hoe ziet u dat? Hoe ziet u dat? Ja, dat is een leuke vraag, want het is op allerlei fronten een probleem. Hè? Ook als je wel een diploma hebt. Wij merken bijvoorbeeld dat het voor sommige groepen studenten veel lastiger is om toe te treden tot, gediplomeerd en wel, hè? Toe te treden tot advocatenkantoren dan voor andere groepen studenten. En dat heeft alleen maar te maken, denken wij, met hun achtergrond en hun niet opgegroeid zijn in een omgeving die je van nature dingen meegeeft. Ja, dus ja, ook daar is niet volgens mij een eenduidig antwoord op te geven. Ik denk wel dat het dat een van de redenen waarom ik zeg certificering blijft nodig, is om je in ieder geval te zeggen van ik mag qua achtergrond, kan ik die drempel over. Je kunt er in ieder geval van uitgaan dat de kennis en vaardigheden die daarbij horen, dat ik die bezit. Daarmee ben je nog niet binnen. Ik denk dat als je dat helemaal loslaat, dat het nog veel lastiger wordt om toe te treden tot werelden waar je niet, waar je eigenlijk niet eerder mee kennis hebt gemaakt. Dat op zich wel, bij ons heet het veld adviesraden, die zeg maar het contact met het werkveld waar een deel van de studenten terechtkomt. Dat wel heel erg belangrijk is om je opleiding te blijven aanpassen, maar ook, ja, er zijn vaak heel veel ongeschreven regels in het werkveld, waar je
in de opleiding eigenlijk iets mee zou moeten doen. En die kun je binnenbrengen volgens mij onder andere door stages, door onderzoeksprojecten, maar ook door veldadviesraden. Andere vraag hier. Ja. Mijn naam is Maya Kiknadze, ik ben van Radboud Universiteit. Ik wil gewoon even opmerkingen over de hele verandering, zeg maar, het hele proces. Digitalisering, ten eerste vind ik dat het is iets proces wat wij niemand kan tegenhouden. Of wij dat leuk vinden of niet. En daarom denk ik dat ik oplopers, hè, Vrije Universiteit, het Avans, die IND nou heeft, vind ik dat ja, echt, hoe zou ik zeggen, hele positieve ontwikkeling. En dan denk ik, of je gaat gewoon vanaf het begin inspelen wat het gaat gebeuren en meteen aan de slag gaan, of achteraf. Want wij weten allemaal dat eenmaal, waar gaan we in rendement, wat ook vanochtend waar werd gesproken, of wij dat willen of niet. Ja, dat is een beetje het doel van, hè? Hoe zou ik zeggen. Dus wat betekent? Dat betekent dat wij, Radboud Universiteit bijvoorbeeld, achteraan heel hard aan gaan lopen of rennen naar die koplopers. Terwijl Vrije Universiteit Avans bijvoorbeeld die stap al heeft gezet naar de ontwikkeling en veranderingen. Dat vind ik heel erg positief en ik denk ook heel vaak, waar wachten we eigenlijk? Want dat is iets wat wij niet kunnen tegenhouden. Dat gaat gebeuren hoe dan ook. Dus dat is niet... de vraag voor mij is dat eigenlijk wanneer beginnen we mee? En niet zozeer gaan we over of niet. Nee, dat is onvermijdelijk. Bedankt. We zijn al stiekem begonnen, toch? Ja. Wie wilde? Nou, wat heel belangrijk is, is dat je net een goede samenwerking hebt. Dus aan de ene kant de docenten, de schools. Of instituten, of hoe je het ook noemt. En aan de andere kant inderdaad gewoon de ondersteuning, de ICT. Want met elkaar moet je het gewoon oplossen. En dan moet je, het bestuur moet het ook zeker, daar, het CVB moet daar gewoon natuurlijk volledig achter staan. En daar ook echt boegbeeld voor zijn. Bij ons bijvoorbeeld een klein voorbeeld. Wij hebben allemaal nieuwe digiborden gekregen, ProWise. Wat we daar hebben gewoon gedaan is... Gewoon alle docenten, die krijgen gewoon opleiding daarvoor. Krijgen daar ook allemaal 8 uur voor op hun baan. Gefinancierd vanuit de centrale pot van de Hanse Hogeschool. Nou, dat soort initiatieven moet je gewoon laten zien. En op die manier ook gewoon de mensen meekrijgen. Dus ja. Ik denk dat dat heel belangrijk is. Goed, andere vragen? Ik kan nog een voorbeeld uit de praktijk daaraan geven. Want ik hoor een aantal keren vandaag ook in de keynotes, laten we het gaan doen. En dat is een oproep, denk ik, die wat mij betreft het thema mag zijn voor een volgende conferentie. Want we kunnen heel veel praten over zaken, maar als je dingen gaat doen, zelfs buiten kaders die worden gesteld, dan blijkt er veel meer mogelijk te zijn. We hebben een opleiding Small Business and Retail Management. En die opleiding die is een van de 3 best geaccrediteerde opleidingen van Nederland. En die opleiding die heeft het voor elkaar gekregen om ongeveer alle interne regels ongeveer overboord te gooien. Bijvoorbeeld, ze hebben geen rooster. Bijvoorbeeld. Dat is een dingetje. Maar dat weten ze uitstekend te organiseren. Wat ze wel goed hebben georganiseerd is hoe borg ik de kwaliteit van de producten van de studenten, van dat wat de studenten uiteindelijk kunnen. Learning outcomes is al genoemd. En ik denk dat er veel meer mogelijk is als je met je college of de management in gesprek gaat over die ontwikkeling. Als je die kwaliteit weet te borgen, dan moet je het gaan doen, dat experimenteren. En het risico dat je gaat wachten op allerlei standaarden die in ofwel in je instelling dan wel binnen heel WO en HO Nederland of die zijn aangenomen. Dat kan heel nuttig zijn. Studielink bijvoorbeeld, fantastisch. Je moet er niet aan denken dat het niet zou zijn. Duo idem dito. Maar als je binnen je eigen instelling zoekt naar de mogelijkheden, dan komen er vaak hele mooie dingen uit. Ja, dat is natuurlijk ook wel denk ik goed. Misschien een vraag aan Karien. Natuurlijk leuk om vanuit instellingsperspectief te hebben. We hebben net ook al geroepen, ja, vanuit Radboud. En de VU doet hele mooie dingen en er zit verschillende tempi achter. Misschien wel handig om aan te geven van hoe jij daar vanuit een landelijk perspectief tegenaan kijkt. Van dit soort verschillende ontwikkelingen, hoe we dat zouden kunnen versnellen dan. Ja, nou, dat zou ik inderdaad graag willen doen. Kijk, mijn associatie met structuren is dat je daar eigenlijk niet door moet laten afleiden.
He, dus dat je al heel veel kan met de structuren die we hebben. En als je daar gewoon in meegaat, dat je dan veel verder komt. En ik denk, daarom doe ik daar zelf ook veel voor. Daarom zet ik me daar ook voor in, voor SURF. Want ik denk dat je zo weinig mogelijk tijd met elkaar moet verliezen. Kijk, want iedereen is natuurlijk bijzonder, hè? Daar geloof ik absoluut in. Maar het is veel handiger om je systemen standaard in te richten, want dat scheelt iedereen gewoon een hoop tijd. En ik denk ook, daarom vond ik het verhaal van de IND ook heel erg mooi, we moeten ook vooral koppelen buiten onze eigen keten. En als je dat wil doen, koppelen met elkaar en koppelen buiten je eigen keten, dan moet je gewoon naar standaardisering toe van waar het eigenlijk niet toe doet van wat je bijzonder maakt of wat je niet bijzonder maakt. He, dus dat je je identiteit houdt in dat wat speciaal is. Bijvoorbeeld kunstonderwijs is natuurlijk heel anders als economisch onderwijs. Maar als de studenten digitaal willen inleveren, kan je dat het best allemaal maar op dezelfde manier doen. En een filmpje inleveren is echt wel anders dan als een Word-document inleveren. En een kunstwerk, ja, dat kan je niet digitaal inleveren als het niet digitaal is. Maar als dat wel is, dan kan je dat op dezelfde manier gaan doen. En het zit in dat soort kleine dingetjes waar ik toch denk dat de werkdruk daardoor verlaagd wordt. En ik denk dat de ICT daarmee goedkoper wordt. En dus dat er ook minder geld naar ICT hoeft en meer naar het onderwijs zelf terug kan vloeien. Ja, en daarom, daar zijn we het eigenlijk als voorzitters van alle sectoren ook heel erg mee eens. En daar zetten we ons ook voor in. Ook om dat sectoroverstijgend ook te regelen. Want ik denk, wat ik zelf ook zie, is dat als de kinderen van de basisschool naar het voortgezet onderwijs gaan, dat ze best wel een soort terugstap doen als ze dan naar het hoger onderwijs gaan. Dus ik denk dat we de krachten daarin moeten verenigen en dat op elkaar moeten laten aansluiten. Dat roept best veel vragen op, denk ik. Of iedereen, ja, het is, iedereen is het mee eens. Hè? Nee. Je zegt dat ze een stap terug doen als ze van middelbaar naar hoger onderwijs gaan? Ik denk dat in het voortgezet onderwijs de docenten al veel ICT-minded, meer minded zijn. Dat daar veel meer gewerkt wordt vanuit standaardisering. En dat ten bate gaat aan de student. He, dus dat er wordt al veel meer gedaan ook met ouders bijvoorbeeld, portalen, cijferportalen, het laten zien van je studierendement, als je het maar zo wil zeggen. En ik denk dat er ook veel meer digitaal content is, educatief content. Ja, als je bijvoorbeeld voor je HAVO-examen gaat studeren, kan je veel meer op internet al toetsen gaan doen, bijvoorbeeld. Nu hebben uitgeverijen het daar ook makkelijker, hè, omdat het meer volume is. En dat heb je in het HBO heb je dat natuurlijk veel minder. Dus er worden steeds minder boeken voor een bepaald vak gemaakt. En dus kan je dat veel minder makkelijk digitaliseren. Maar ja. En ik denk ook dat bijvoorbeeld basisschoolleerlingen al veel meer met iPad-applicaties leren. Bijvoorbeeld in vrije uren of wat dan ook. Ja. Als ik even mag aanvullen, we zijn bij SURF ook bezig met een project e-studiebooks. We willen eigenlijk, ja, laten zeggen, een Spotify, Netflix-achtig concept neerzetten, zodat het per, laten zeggen, exacte bedrag kan ik niet noemen, maar enkele tientjes hooguit per maand, dat je al je studiemateriaal als student gedigitaliseerd geleverd krijgt. Ongeacht je studierichting, een soort all you can read. Het is wel interessant om dit even de sterreclame te gebruiken, om jullie te vragen hoe jullie zitten midden in de rit. Is dat iets wat aanspreekt? Ja. Studenten, ja. Is dat met datzelfde concept bezig. Die heet de Boekoe. Ja. En die zijn daar al redelijk ver mee gevoerd en willen daar in september ook mee starten. En dat ziet inderdaad gewoon prachtig uit wat ze daar willen doen. Net gewoon Spotify-achtig iets. Gewoon alle, kijk, ze moeten natuurlijk alle uitgeverijen meekrijgen. Ja. Maar vervolgens heb je gewoon toegang tot al je studieboeken, maar ook van allerlei andere opleidingen. Ja. Met mooie digitale leeromgevingen, gewoon. Ook wat ook heel mooi is, wat natuurlijk ook voor de uitgeverij dan mooi is, dat ook feedback ook weer kan worden gegeven aan de uitgeverij. Ja. Zodat die weer online dingen kunnen aanpassen. Dus er zijn een aantal ontwikkelingen inderdaad. Zij gaan ongeveer 15 euro trouwens per maand rekenen. Dus dan heb je even een beetje. Ja, weet je wel, maar ik heb nog gevaarlijke bedragen te roepen. Maar we komen graag in contact met deze student. Dus goed, het is allemaal natuurlijk leuk flexibilisering, maar kostenvraagstukken daarbij. Want het is natuurlijk gevoel, althans mijn gevoel zegt van, ik ben ook bedrijfseconoom, dus dat daarmee te maken heeft misschien.
ja, flexibilisering, met veel meer maatwerk, dat je gevoel zegt van het zal toch wel kostbaarder zijn. Maar Marcel, wat is jouw ervaring? Je zit er middenin, dus jij hebt er best denk ik ervaringscijfers. Als je kijkt naar, dan praat je over, vooral over schaaleffecten. En ik constateer dat er ongelooflijk weinig goede evidence-based informatie is over schaaleffecten en flexibilisering. Aan de andere kant, als je op een hoog overniveau kijkt, bijvoorbeeld dan denk ik aan DHL en zo'n pakjes verstuurde. Je kan een levende olifant en ook een potlood versturen via DHL. En een groot gedeelte van die twee processen die zijn parallel. Zijn hetzelfde. Er zijn eigenlijk maar heel weinig dingetjes die daar verschillend in zijn. Dus blijkbaar kan het wel en zit er ergens een driver in, een financiële efficiency driver die blijkbaar toch werkt. Ik moet zeggen, misschien dat anderen daar voorbeelden van heeft. Activity-based costing, dat hoeft helemaal niet tot in het kleinste detail, want dat werkt ook absoluut niet. Maar het kijken van wat kost eigenlijk flexibilisering. Ieder heeft daar, denk ik, in zijn eigen instellingen stukjes informatie over. Als je nou je all-you-can-read zou kunnen delen, dan zou er ook wel een mooi ding zijn om all you need to know op dit gebied te kunnen delen. Want jij hebt daar ongetwijfeld ervaringen mee. Nou, jij zeker. Dus dat betekent dat we daar best wel iets van elkaar kunnen leren zonder hele complexe structuren en dingen voor op te tuigen. Dus het antwoord is eigenlijk nee. Ik ken geen gedegen studies die op verschillende schaalniveau de effecten in het onderwijs van flexibilisering kunnen weergeven. Want dan zit je natuurlijk ook van, wat flexibiliseer je dan? Is het een leerstijl die je flexibiliseert? Een snelheid van studie? Dus er zitten zoveel kanten aan. Dat vraagt wat meer informatie. Nou ja, als je het bijvoorbeeld vergelijkt dan met Airbnb, dan zou je naar een ander businessmodel ook moeten kijken. En ik denk dat er ontzettend veel al is wat je kan inzetten dan. Ja. Hè? Ja. Dus je moet eigenlijk niet vanuit je bestaande structuur dan kijken. Ken jij voorbeelden van, of ook binnen je eigen instelling, van in ieder geval modellen waarin kostenaspecten goed zijn meegenomen, die in ieder geval kunnen helpen om dat te berekenen? Poeh, dat vind ik wel een hele mooie vraag. We hebben het voor een stukje gedaan in onze reorganisatie van de bedrijfsvoering. Maar dat is echt maar een deel van het verhaal natuurlijk. Ik vond het onderscheid wat jij maakte net wel mooi tussen wat doet er nou echt toe? Hè? Waar wil je je in laten zien? Dat is in mijn beleving, als het gaat om opleidingen, is dat de inhoud van je opleidingen en hoe je dat doet en hoe je studenten begeleidt. En is dat niet die hele, ja, wat ik maar altijd de achterkant noem, van hoe heb je de dingen geregeld met elkaar? Juist over die achterkant hebben wij wel gekeken naar hoe kun je dat nou zo transparant mogelijk voor studenten en docenten en andere medewerkers doen. Maar tegelijk ook hoe kun je dat dan zo goedkoop mogelijk doen. Dus daar weten we wel iets van, maar dat is natuurlijk maar een stukje van de flexibilisering. Ja. Nou, daar wil ik wel bij op aansluiten, want ik zie, wij hebben bij de Hans Hogeschool 18 schools, dus 18 academische en instellingen, en die doen het allemaal anders. En ik zie wel dat als je bij wijze van spreken een grote school hebt en je hebt je processen goed geoptimaliseerd en ook gedigitaliseerd, dan kan je bijvoorbeeld met één FTE een studiekeuzecheck doen. Maar als je dat minder op die manier goed uitgeorganiseerd hebt, dan heb je daar wel 5 FTE voor nodig. Ja. Dus die verschillen zien we zeker. Ja. Ja, het uitzicht vaak inderdaad in inzet van personeel. Een voorbeeld wat we hebben is dat we hadden allemaal front offices, zeg maar, studieinformatiepunten per faculteit. 7 stuks. Dat hebben we begin april hebben we dat naar 1 gebracht. En men dacht dat werkelijk de wereld zou omvallen ongeveer. En dat het gigantische rijen voor die balie zouden zijn. Dat blijkt helemaal niet het geval te zijn. Maar wat je dan wel moet doen is zorgen dat de andere kanalen, het klik en het call, dat goed georganiseerd is. Ja. Maar dat is in totaal wel effectiever en efficiënter dan overal plukjes mensen neer te zetten die allemaal een stukje van alles moeten weten. Dus er zit denk ik wel in efficiëntie op dat punt iets te winnen. Het is lastig af te wegen tegen het ervaren kwaliteitsverlies. Wat ik ook veel hoor van docenten en opleidingsmanagers. Er is geen mens meer die mijn vraag beantwoordt. Maar ik krijg een callnummer terug en ik krijg binnen 2 keer 24 uur een antwoord. Dus die
ontpersonalisering aan die kant, daar zit ook wel een grens aan. Ik denk dat je dat ook wel ervaart met allerlei contacten met zorgverzekeraars en dat soort grote instellingen. IND. Ja, had het erover. Ja. Dus daar zit ergens een optimum. Dat moeten we op zoek naar, denk ik. Nou ja, ik denk dat wat ik zelf bij ons zie is dat dat ook wel te maken heeft met hoe bijzonder is de vraag, ook hier weer, om die op maatwerk te beantwoorden. En er zijn een heleboel vragen waarbij ik denk van nou, lees de handleiding. Ja. Ik wil nog iets zeggen over het kostenaspect, maar eigenlijk over het bekostigingsaspect. Ik weet niet in hoeverre jullie ervan op de hoogte zijn, maar aan komend september staat er een experiment vraagfinanciering. Dat is dan gericht op flexibel hoger onderwijs. Als ik zo hoor en hoe enthousiast iedereen is over het flexibel inzetten van modules in dit geval, denk ik, waarom zijn er maar 12 aanmeldingen voor aankomend jaar? Maar goed, misschien zijn de aankomende aanmeldrondes wat populairder. Maar ik wil nog even benadrukken dat er dadelijk in de volgende sessie een collega van OCW aanwezig is om daar te vertellen over vraagfinanciering, over de subsidiëring die eraan vastzit en hoe de modules bekostigd zullen worden. Dus mochten jullie daarin geïnteresseerd zijn en nog geen planning hebben voor straks, schuif aan. Prachtige uitnodiging. Ja. Ja. Ja, nog één ding wat ik wil zeggen is over flexibilisering. Wat me erg opvalt de laatste tijd, sinds die term heel populair wordt, is dat het is een soort paraplu-begrip, als we er heel over zijn. Iedereen, als je doorvraagt, iedereen verstaat er wat anders over. Wat anders onder. En dat is prima, want eigenlijk wil, en daar geldt dat experiment of die vraagfinanciering ook voor, iedere instelling moet voor zichzelf uitzoeken, oké, hoe en wat wil ik mijn nieuwe businessmodel eigenlijk uitwerken, zodat ik nieuwe doelgroepen en nieuwe relaties aan kan gaan. En die ruimte hebben we ook wel nodig. Dus ik zou het eigenlijk niet alleen over het geld willen hebben. Ik zou het eigenlijk vooral over de inzet willen hebben. Van hoe we al die medewerkers die er nu zijn. Die waarvan sommigen zich zorgen maken. Wat gebeurt er met mijn baan? Dat hun ervaring en expertise op een andere manier ingezet zal worden. En niet per se dat hun... Ja, hun werk zal veranderen, maar hun baan is niet per se weg. Laat ja, dat is eigenlijk het kapitaal ook, precies, hè, van je instelling. Dat zijn de docenten en dat is het onderwijs wat je al ontwikkeld hebt. En dat is het leermateriaal wat je beschikbaar hebt. Precies, maar ja, niet alleen onderwijs, niet alleen onderwijsgeven, maar ook de ondersteuners, ook zoals die hier de ondersteuners deze dagen zijn. Ook, ja, precies. En dan gaf vanochtend aan tijdens de sessie de regisseurrol. Ja. Misschien goed om daar, want dat sluit hier denk ik bij aan. Ja. Kun je daar nog iets over vertellen, hoe jullie daarmee omgaan met de vuur? Ja, en dat gaat vooral over de onderwijsondersteunende processen. Want dank voor de complimenten. Dat is altijd leuk om te horen dat de VU het goed doet. We doen het vooral volgens mij op dat gebied. Van hoe doen we de ondersteuning? Want als je kijkt naar de inhoud van onderwijs, zijn we volgens mij gewoon solide. Maar lopen wij absoluut niet voorop als het gaat om gebruik van ICT of zo. Als je dan naar een universiteit als Delft kijkt, die zijn daar veel verder mee. Maar altijd leuk, zo'n compliment. Ja, het is het begin. Nou, wat wij, als je het hebt over die regisseurs, is het echt. Wij hebben de processen heel erg in kaart gebracht. En op de ketens die daar onder zitten, daar hebben we wat wij dan regisseurs noemen. Die in de gaten houden in feite van gaat het allemaal goed? Moeten er dingen aangepast worden? Moeten er dingen veranderd worden? Daar hebben we die rol voor in het leven geroepen. Ja. Ik heb even een punt van orde. Het is 4 uur. Mensen naar een andere lezing willen. Nee, helemaal niet zeer. Discussie wordt gezegd dat een andere presentatie wil, dat die daar nu komt. Het is een half uur pauze. We gaan gewoon door, zeer. Even goed denken om even terug te gaan naar het smartbegrip in Groningen. Want de stad Groningen is daar dus heel actief mee, Karin. En de Hans Hogeschool dus ook. Maar hoe koppel je dat soort initiatieven aan elkaar? Nou ja, wat de visie van de Hans Hogeschool is om het werkveld en het onderzoek en het onderwijs veel beter aan elkaar te verbinden. En wat je heel erg in het Smart City concept ziet, is dat heel veel innovatieve start-ups bewerkstelligt. Maar dat er ook heel veel onderzoek naar is, bijvoorbeeld op het gebied van smart energy. En dat daar ook heel veel, nou, zoals Jan Rotmans dat ook noemde, innovatielabs tevoorschijn komen.
Nou, Groningen heeft natuurlijk het slogan City of Talent. En dat is wat je eigenlijk daar ook ziet. Dus ook veel samenwerking met de Rug en de Hals Hogeschool en met start-ups. Maar ook met de gemeente Groningen. En dat is daar een verschil met, laten we zeggen, 4 tot 6 jaar geleden of zo. Dat je, voor zover je dat zelf kunt beoordelen. Maar... Ja. Die transitie zie je wel duidelijk dat dat anders... Nou ja, het gaat steeds verder. En we hebben echt heel veel start-ups op het gebied van online bedrijfjes. Ja. Ja. Nu is Groningen altijd wel daarmee bezig geweest met draadloos Groningen. Ja. Die regensensoren in de keertjes heb ik deze week nog niet gemerkt hoor. Nee, nee. Die stonden alle vier kanten aan. Dus had je... ja. Gaat niets boven Groningen, hè? Marcel, hoe... Ja, ik vond het een heel interessant concept, Smart City, naar smart onderwijs. Wat ik van het filmpje wat je liet zien overhield, was dat vooral de mens zelf kan gaan sturen. Zelf informatie krijgt en daardoor in staat is om beslissingen te nemen. Ja. En ik denk dat dat ook welk flexibiliseringsmodel je ook kiest... Dat je op het moment dat je op een punt wilt flexibiliseren, zul je tools beschikbaar moeten hebben voor een student om zelf keuzes te maken. En heel praktisch, als je wil zeggen van ik wil mijn eigen Lego-blokjes bij elkaar harken om tot een diploma te komen. Welke Lego-blokjes heb ik al gehad? Welke heb ik gehaald? Welke kan ik nog kiezen? Wanneer kan ik die kiezen? Dat soort tools zijn nodig om... om dat zelf kiezen ook mogelijk te maken. En ik denk dat dat ook een oproep is aan de leveranciers om zich vooral daarop te richten. Want laat StudieLink zich nou maar richten op de voorkant, op aanmelden en inschrijven. Misschien kunnen ze nog wel een stukje opschuiven. En laat Duo zich ook maar wat verder ontwikkelen op het gebied van vastleggen van resultaten. Maar die gebieden daartussenin. Daar is nog een wereld te winnen, denk ik, voor leveranciers ten behoeve van de student. Ja. Goed. Andere vragen aan het panel? Niemand? Ik weet niet hoe lang we doorgaan. Is er al een eindtijd? We mogen stoppen. Nou, misschien is het dan wel goed om toch nog wat... Ja. Nee, dat is, ja, of het land is afgesloten, ik weet het ook niet. Smart country is er nog niet, natuurlijk, maar of ze weten alles al. Het is natuurlijk wel leuk om te kijken wat 2020 werd genoemd, 2032. En 2032 wordt natuurlijk erg gevaarlijk, hè, want dan gebeurt het zo ver weg. Maar 2020 is ietsje tastbaarder voor jullie. Jullie hebben zoveel kennis op dit gebied. Dus ik denk wel goed om toch heel even bij jullie te proeven van... 2020, wat is er dan allemaal gebeurd? Moeten we vooral ook met elkaar, want ik denk, we zitten hier natuurlijk niet voor niks met elkaar. Dus niet per instelling, denk ik, maar wat moeten we als samenwerkingsorganisatie, als onderdeel van, wat moeten we doen? Wat moeten we staan in 2020? Dat is wel een hele grote vraag om mee te eindigen. Hey. Tegelijk is 2020 natuurlijk niet zo heel erg ver weg. 4 jaar slechts. Dus heel dichtbij, hè? Dus ja, wat mij betreft maken we, als ik kijk binnen mijn eigen instellingen, hebben wij heel erg de stap gemaakt naar met elkaar. Hè, vanuit verschillende faculteiten, eerst losse opleidingen, daarna binnen faculteiten, daarna faculteiten en diensten samen. Zouden wel een stap verder richting landelijk een aantal dingen doen. Ik denk dat die IND-koppeling is een hele goede stap daarin. Wat jij zegt over die studentgegevens. Wij zijn zelf erg bezig met databestanden gebruiken. Die gewoon openbaar, onze eigen bestanden, maar ook openbaar beschikbare databestanden. Om van daaruit ook studenten te helpen. Om maatregelen te bedenken die bepaalde groepen studenten kunnen helpen om succesvoller te zijn. Ik denk dat we daar ook best iets aan elkaar kunnen hebben. En het slim daarmee omgaan en daar kennis over uitwisselen. Dat een hoop kan helpen. Mooi, helder. Marcel? Laat ik het maar heel concreet maken. Ik zou het fantastisch vinden als in 2020 een student zich via StudieLink misschien wel... zou kunnen inschrijven landelijk op onderdelen van studie binnen het HO en misschien ook wel WO. Daar waar die dat wil en dat die vraagfinanciering daarop aansluit. Als daar landelijk de
de regels die dat belemmeren voor worden weggenomen. En ook een instelling niet alleen maar denkt aan zijn eigen, volgens mij zei Jarrod Rotmans dat ook al, zijn eigen hoeveelheid studenten, maar denkt echt vanuit het belang van een student en niet vanuit het instellingsbelang. Nou, dan kom je denk ik, kun je echt in 4 jaar een hele stap zetten. Proef daar ook een licht pleidooi voor, nou, een zware pleidooi voor een studentennummer. Absoluut, maar goed, die hebben we natuurlijk wel, maar... Nee, maar serieus blij nu. Karin, hoe kijk jij al tegen 2020? Nou ja, ik hoop dat we een versnelling hebben bereikt dan. Ik denk dat het nu toch wel wat traag gaat. Dus ik hoop dat we over die heuvel, over die bobbel heen komen. En nou ja, ik had in mijn presentatie ook een metafoor van een zwerm. Zwermende samenleving. En wat ik daar heel mee graag zou willen is dat we meer aan elkaar hebben in die zin. Ik heb nu soms het idee, die hokjes vind ik nog niet eens zo erg. Maar het gevoel dat je niet in elkaars hokje mag komen, dat vind ik erg. Dus als je dat nou weet te doorbreken met elkaar, veel meer elkaars taal leert kennen. En veel meer elkaar ook ziet als toegevoegde waarde. Ik denk dat we dan heel veel stappen gaan zetten. Dan heb je dan een cultuurverandering. Ja, absoluut. Ik heb het helemaal niet over systemen. Eigenlijk moeten die systemen achter de coulissen, zeg maar. Hè, en het onderwijs zelf en de student en de lerende maatschappij, dat moet op het podium. En nu staan de systemen te vaak op het podium. Nou, bijvoorbeeld, ja. Dat vind ik een hele mooie gedachte, ja. Hoe lang gaan we door? Ja, dat is een goede. Ja. Nou, goed idee. In de bus. Goed. Zijn er nog vragen aan het panel? Brandende vragen, want anders stel ik voor dat we gaan afsluiten. Dank voor jullie komst en jullie zeer actieve bijdrage. Ja, veel beter dan uit het land. Ja. Speciale dank voor de panelleden. Die gaan niet met lege magen naar huis. Je kunt het ook onderweg nog gebruiken. Maar Karin, dank voor je bijdrage. Ja. Alsjeblieft. En ook hartelijk dank. Dankjewel. Ja. Dankjewel, graag gedaan. Alsjeblieft. Dankjewel. En last but not least. Hè? Was wel ja, dankjewel. Dankjewel. Ja. Alsjeblieft. Nou, dankjewel. Ja, is voor jou, denk ik. Ik weet niet of het verseerd of zo.